Nou, wij merken hier dat het klimaat verandert. Het regent veel voor deze tijd van het jaar. Het is ook veel warmer. Ik vind het goed dat Wetenskip Friesland zich hier nu al mee bezighoudt. Want in de toekomst wordt dit toch wel iets waar wij allemaal mee te maken zullen krijgen. Ik vind het goed dat Wetenskip Friesland een energie-neutraal gebouw krijgt. En zuinig met energie, zuinig met geld en goed voor het milieu. Goed bezig. Wonen op een eiland is mooi, maar het moet wel veilig wezen. Wetenskip Friesland verbetert 16,5 kilometer dik. En daardoor binnen we de komende 50 jaar weer goed beschermd tegen het hoge water. 4 helpt slachtoffers, getuigen en plegers van geweld in afhankelijkheidsrelaties. Wij willen in ons opvang- en behandelcentrum zuinig omgaan met energie. Het Wetenskip Friesland helpt ons daarbij met biogas uit de rioolwaterzuivering van Leeuwarden. Duurzaamheid vraagt intensieve samenwerking. Als de regenwater dreigt, komt het aan op goede gearwerking. Alleen nog op deze wijze kunnen we oerlijst, skeer en gevaarlijke situaties voor de inwoners van Friesland zo vol als mogelijk beheinen. Defensie kan daarbij stiepje met mensen, kunde en materieel. In oefening Alert Friesland 2015 had blijken dat we heel goed gearwerken kennen met zowel het Wetenskip als alle andere partners in de veiligheidsregio Friesland. De eerste Jan als wetenschapsbestuurder wie het beste avontuur. Maar we binnen goed inwerken tot de medewerkers van het wetenschap en op de hichtgebracht van het beleid en projecten. Daar had ik een positieve vibe van gekregen. Ik zie ik in 2016 uit naar een goede gearwerking tussen bestuur en organisatie. Het Wetenskip Friesland had hier een nieuw gebouw gebouwd en een sletten breder maken. Hierdoor is de wetter of 4 in de polder een stuk verbeteren. Bij de oogst van die rappels wie het wierd waar. Maar toch dit nieuwe gebouw konden wij snel het loon weer op. Wij zijn er als boeren zeer blij mee. En het gebouw past ook nog eens mooi in ons landschap. Door het nieuwe inkeerproces van het Wetenskip is het voor ons makkelijker geworden om mee te doen met uw bestedingen. Geen pak papier meer, alles online. Dat maakt het voor ons makkelijker om te weten waar we daar binnen. Maar uiteindelijk blijft de basis hetzelfde. Dat is meesterwerk en het samenwerken met mensen van het Wetenskip. En dat gaat altijd best. Bij het Wetenskip Friesland kun je snel en eenvoudig via de website je zaken afhandelen. Zoals een watervergunning aanvragen of een melding doen. Wetenskip Friesland loopt landelijk voorop in zijn online dienstverlening. Het Wetenskip Friesland is dan ook het meest volwassen, digitaal werkende waterschap van Nederland in 2015 en ik wil wedden, vast ook in 2016. Binnen deze pijler ben we druk dwanen met het weerombrengen van oorsprong van mest en persap op ons bedrijf. Dit doen we samen met het Wetenskip Friesland en zoeken naar praktische en betaalbare oplossingen. Het Wetenskip had hier voor u een adviserende rol in. En wij hopen daar toch oplossingen te vinden waar ik andere boeren van mij profiteren kunnen. Samenwerking levert op. Gemeente en Wetenskip en alle andere belanghebbenden hebben samen de schouders gezet onder een prachtig project. Prima aanvoer en afvoer van water, een waterberging, bloemrijk grasland en daarnaast een waterdoolhof en dan nog eens een natuurwandelpad. Nut, noodzaak en genieten optimaal gecombineerd. Nou, daar word ik blij van. Op 2016, proost!